Goed zo. Wie heeft er 11 op zijn kaartje? Ah, Jona was te snel, maar dat komt zelfs nog eens. Ik heb er al meer van. Kijken. Hoeveel is 8 min 5? Probeer dat eerst eens even te denken. Goed kijken, hè. Dan zal ik eens komen kijken, zelfs. 8 min 5. Eerst goed nadenken. Mag ik eens kijken? 6. Ah, dat die jij daar juist ook had gemaakt. Is dat min? Is dat min? Ja, die splitsoefening inderdaad. Leg ze eventjes aan de kant. Dan zou die ergens onder kunnen liggen. Of achter de blokken zijn gevallen misschien. Ik heb hem hier gemaakt. Eens kijken bij Daniel hier. We gaan eens kijken naar jouw oefeningetjes, hè, Daniel. Of dat het al juist is, hè. Nee, ik kan. Goed zeg, goed bezig. Goed zo. Je mag met de rode beginnen, Ramazan, dat is het beste. Ja. Zet hem al maar klaar in de hoek. Goed zo, zet hem maar bij de 3. Ik heb er nog 2 hebben. 4 plus 5. Goed nadenken, hè. Ben je klaar met de dieren tellen? Goed zo, Kobe. Mag jij ook een rekenspel gaan kiezen? 18. Zullen wij dat samen doen, Kobe? Of ga je dat aan iemand vragen? Ga maar eens kijken wie dat er nog mee kan doen. En anders moet je maar gaan zitten, dan kom ik erbij zitten. Hè. Dan gaan we 10 zoeken.